Wat gaan we doen? We gaan zo meteen onze telefoons in dat stukje karton doen, zoals je hier ziet. En daarmee kun je dus heb je een virtual reality bril van karton. En dat werkt echt, en dat is hartstikke leuk. En zoals je ziet zijn allerlei bedrijven er al mee bezig. Maar ook heel veel creatieve mensen. Niet dat wij niet creatief zijn, maar je snapt wat ik bedoel. Waar gaan we het vandaag over hebben? Ik ga je heel kort iets vertellen over setup, want dat vind ik wel leuk. Daarna gaan we het heel erg lang hebben over waar virtual reality vandaan komt. Maar niet te lang, en ik beloof dat er explosies zijn. En we gaan daarna kijken naar de Oculus en de Rift en de Google Cardboard, wat je daarmee kan. En dan gaan we een paar dingen uitproberen. En we gaan tussendoor ook nog een paar proefjes doen, dus het wordt een bonte middag. Nou, daar gaan we al. Over setup. Setup is een media lab. Dat betekent dat wij rare dingen doen met computers. Maar rare dingen werd mij pas verteld, want ik helemaal niet zeggen rare dingen. Ik moet zeggen leuke dingen met computers. Want computers zijn hartstikke leuk en daar kan je hele gave dingen mee doen. Heel veel creatieve dingen. En dat is voor ons een beetje wat wij onderzoeken. Wat voor creatieve, expressieve dingen kan je ermee doen? Kan je er kunst mee maken? Kan je ermee tekenen? Kan je ermee schilderen? Ik vind dat wel interessant. En ik wil jullie één voorbeeld geven. En dat is ons Knuffel Drones project. Dat hebben we pas in Amerika op het South by Southwest Festival over gepresenteerd. Misschien zegt iemand dat wat. Het is in ieder geval heel tof. En dit zag het er ongeveer uit. Als je hier in Utrecht op school zit, heb je mazzel gehad. Dan leerde je een drone bouwen en ermee vliegen. En dat zag er ongeveer zo uit. Schilderijtjes met digitale kunst te maken. Eigenlijk is dat een tiek met tablet zit erin. En dat vinden we ook heel erg leuk. Maar daar ga ik je niet veel over vertellen. Dat kan je allemaal uitzoeken als je er interesse in hebt. Oké. Dan gaan we nu naar een van de grootste onderdelen van de presentatie. Waar komt virtual reality nou vandaan? Nou, virtual reality gaat er eigenlijk over dat je wil geloven dat je ergens bent, maar je bent er helemaal niet. Dus het gaat erover. Andere plekken bezoeken dan dat je echt bent. En dat doen door bijvoorbeeld een bril op te doen, een microfoon of een koptelefoon op te doen. Dus allemaal dingen om jezelf voor de gek te houden dat je ergens anders bent. En onze ogen voor de gek houden is daar natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van. Want als je ogen zien dat je ergens anders bent, dan is dat heel overtuigend. En dat doen we al heel lang. Dus je kent allemaal dit soort grapjes toch? Van die... Zie je ze draaien? Zie je een beetje draaien bij deze? Ik vind deze altijd echt. Deze draait bij mij heel goed. En deze? Heerlijk, deze werkt mij zo goed. En je hebt ook dit soort hele rare dingen. Je ogen zijn helemaal niet, die werken niet per se altijd goed. Dus je kan niet altijd op je ogen vertrouwen, in zekere zin. Want welke van deze twee lijnen is langer? Wie denkt dat de linkerlijn langer is? Alleen maar mijn kant. Gooi je handen omhoog. 1, 2 mensen maar. Wie denkt dat de rechterlijn langer is? Iedereen natuurlijk. Ja dat is dus de grap. Het lijkt zo. Maar als je gewoon kijkt,
als je dat lijntje naast legt, dan zie je dat die lijnen allebei even lang zijn. Zo raar. Maar ja, goed, dus hier maar weer, onze ogen zijn heel goed voor de gek gehouden. En virtual reality is dat dus doen in 3D. Het idee dat je een soort gevoel krijgt van drie dimensies. Nou, wat bedoel ik daar dan mee? Daar heb ik gelukkig een heel fijn filmpje voor. Dus ah, dankjewel. Ja, 3D, dat betekent eigenlijk driedimensionaal. Dat betekent dat je drie dimensies ziet. Namelijk lengte, breedte en diepte. En eigenlijk is dat voor onze ogen heel normaal. We zien alles in 3D. Neem deze bak popcorn. Je ziet de lengte, de breedte en de diepte. Wij kunnen diepte zien doordat onze ogen net iets uit elkaar staan. Ieder oog geeft iets anders weer. Als ik nu naar de camera kijk en ik dek mijn ene oog af, dan kijk ik met mijn andere oog dus vanuit een net iets andere hoek. En andersom ook. Die verschillende beelden van beide ogen voegen onze hersenen samen. De hersenen zorgen ervoor dat we één camera zien. En de camera wordt zo driedimensionaal. Je hebt dus beide ogen nodig om diepte te kunnen zien. Ja, en het is heel handig dat we diepte kunnen zien, want zo kunnen we afstanden goed inschatten. Stel je doet één oog dicht, je kijkt alleen met dit oog, en je probeert je twee vingers zo naar elkaar toe te brengen. Dan missen ze waarschijnlijk. Wat doe je dan met twee ogen, dan gaat het in één keer goed. Dan kun je de afstand inschatten, want dan zie je diepte. Dat zegt hij wel, maar is dat ook zo? Ik ga hem natuurlijk even testen, jongens. Dus wat ik vraag is om niet meteen zo te doen. Dan gaat het eigenlijk veel te vaak goed. Je moet het eigenlijk eventjes zo doen. Let op. Oh, dit is gewoon goed. Je hebt van die mensen die gewoon geluk. Maar het is best wel grappig. Dus ja, zo doen we dat. Goed, ik kan het nog leuker demonstreren. Mag ik twee vrijwilligers uit de zaal? Oh, ja. Ik wil iemand van achterin van altijd. Ja, jij staat zelfs helemaal op. Jou wil ik hebben. En jou. Dankjewel. Kom op voor. Oh ja, voor de mensen die meedoen, heb ik ook nog leuke dingen. We hebben allemaal stickers en die kan je op je Google Cardboard plakken om nog gaver te maken. Dus als je het meeneemt hier beneden, dan mag je er stickers bij pakken. Top. Oké, wat gaan we doen? Ik ga eerst aan jullie vragen of jullie je één oog dicht kunnen doen en ander oog open. Kan je dat uit jezelf of heb je daar hulp bij nodig? Ja, en dat kan je ook zo volhouden. Hè? Ja, het is niet dat nog. Ik heb plakband bij me om je oog af te plakken als het niet. Dus dat kunnen we doen. Leuk? Nee. Oké, nou is gebruik. Oké, wat we nu gaan proberen is dat jullie gaan een bal overgooien. Met één oog dicht. En jij gaat gewoon normaal gooien met normaal oog, dat maakt niet uit. Nee, trouwens, hou je ook maar één oog dicht, dat is leuk. Allebei één oog dicht. En dan gooi maar even een balletje over. Nou, dat is de eerste test. Maar dat kan nog ongeluk zijn. Gaan we de andere kant op. Had je één oog dicht? Oh, dat gaat wel best goed, jongens. Ga eens verder uit elkaar staan. Hé, hey, dat is veel te. Jij zegt afplakken, hè? Ja. Maar wij moeten gaan eventjes die ogen afplakken, want dit is te makkelijk. Oké. Okay. Oh, geen bijna mis. Nou, heel goed. Ja, je staat gewoon heel goed in. Maar je merkt het, hè? Is het moeilijker? Het is wel ietsje moeilijker, hè? Ja. Nou, super. Pak een paar stickers, neem die mee. Als je een cool cardboard hebt daarboven, kun je daar op gaan plakken. Je hebt die niet. Oh ja, als je nog een sticker wil, mag dat nog. Maar ja, hier, pak nog wat. Goed, nou, tot zover deze tests. Die bewijzen dat diepte zien wel heel erg handig is. Dus wat is nou de grap van virtual reality? Is dus dat je eigenlijk, net zoals hij zei, elk oog moet je iets anders laten zien. Net eigenlijk door een andere hoek naar iets kijken en dan denk je ogen van, oh ja, dat zit naast elkaar, dan denken ze dat ze iets echt zien, iets echt in 3D zien. Dat is best wel lastig. Dus wat je opvalt, moet je maar eens naar de persoon naast je kijken, kijk twee mensen elkaar aan. En knipper dan eens om en om met je ogen. Ja? En dan moet je eens goed kijken naar de details van die persoons gezicht. Kijk bijvoorbeeld eens naar de oren. Zie je dat als je met één oog kijkt, zie je meer van het rechteroor bijvoorbeeld, dan met het andere oog kijkt. Klopt dat? Je ziet aan de zijkant van het hoofd, zie je meer of minder. Dus je merkt gewoon dat je één oog natuurlijk gewoon net wat meer om het hoekje kan kijken dan andere. Nou, en dat wil je dus eigenlijk, dat probeer je na te doen in virtual reality. En dan zie je bijvoorbeeld hier, dit is een stukje uit een virtual reality beeld, waarvan je ziet dat allebei de ogen krijgen één plaatje. Maar wat je nou ziet, je kan het bijna niet zien, maar je ziet het
hier zie je dat elk plaatje net even wat meer van achterspoiler ziet. De ene ziet net wat meer achterspoiler dan de ander. Dus je ziet dat zo. De computer is daarmee bezig om net het ene plaatje net om de hoek te laten kijken dan de ander. Goed. Dus plaatjes kijken die net anders zijn van elkaar, die net verschoven zijn, net anders opgenomen. Dat is iets waar we al heel erg lang mee bezig zijn. Dan kan je zelfs vertellen, 200 jaar geleden waren er al mensen hiermee bezig. Dit is een van de eerste stereoscopen heet dat. Een soort apparaat waarmee je voor elk oog een apart plaatje ziet. En waar je dan kan geloven dat je het echt diepte ziet, dat je het idee ziet. Helemaal mooi van hout, hartstikke oud. En dit apparaat was zo mooi omdat er een lens in zat, daardoor werd het niet beter. Daarvoor waren er ook wel experimenten, maar dit was echt, hier krijg je ook echt een goed beeld binnen. Hoe werkt dat nou? Je moest bovenin eigenlijk een kaartje doen met erop twee verschillende plaatjes, die waren natuurlijk net al iets gedraaid van elkaar. Je ziet dan de lens en die deed dan voor je hoofd en die werd op een gegeven moment heel erg populair. Het grappige is, de Google Cardboard, er zijn er nu 1 miljoen van verkocht. Je hebt nou ook een paar hier in handen, daar zijn 1 miljoen van verkocht. Maar 200 jaar geleden, of ietsje meer, toen waren er al een kwart zoveel, namelijk 250.000, verkocht van dit soort apparaten. Dus weet je zoiets zijn. En ja, de vorige apparaat. En dat kwam omdat de koningin van Engeland, die had hem uitgeprobeerd en die vond hem zo gaaf. En toen kwam er ook een plaatje van de koningin. Dus dan kon je dat ook echt in 3D zien. Dus dan kon je kijken hoe je koningin er in 3D uitzag. Als je haar nog had gezien, dan kon dat dus op die manier. En de grap was eigenlijk dat fotografie op dat moment nog best wel zeldzaam was. Dus dat is heel erg nieuwe technologie. Net zoals de Google Cardboard dat nu is. Vaak werd dat nog geschud wordt. Nou, hier zie je een later model. Deze was nog populairder, want het was heel licht en die kon je makkelijk vasthouden. Dit is eigenlijk ook een soort voorloper van de Google Cardboard. En tegenwoordig heb je allerlei manieren om goedkope 3D te beleven. Ik denk dat heel veel mensen wel dit soort brilletjes kennen. Wie gaat er wel eens naar een 3D film? Ja, bijna iedereen. Ja, ik vind het zelf nooit zo'n gaaf 3D film. Ja, maar dat is mijn mening. Maar die kennen jullie wel. En dat werkt doordat er twee soorten glaasjes zitten. Dus elk oog een ander soort licht doorlaten. De ene laat eigenlijk licht dat zo bewegen, trilt door. En de andere laat licht dat zo trilt door. En ze projecteren ook nog op het scherm voor jou een plaatje, dat is best een reflecterend scherm, dus een spiegel eigenlijk. Een plaatje wat zo trilt en een plaatje wat zo trilt. En dan komt dat door. Goed, daar mag je natuurlijk de leraar meer over gaan vertellen, maar dat werkt. In deze zaal is het ook. We hebben hier zo'n heel hip 3D-film systeem in de zaal zitten. En dan moet je maar eens terugkomen naar het nemen, dan kun je dat beleven, maar dat werkt ook niet meer. Om en om gaat één van deze schermpjes letterlijk dicht, wordt zwart. Deze wordt zwart, deze wordt ook weer dicht. Dan onderom wordt dat beeld van geprojecteerd. En zo zie je ogen dus onderom een ander plaatje. Dus dan kan je dus twee ogen een ander beeld geven. Maar de klassieke manier om dat te doen is dus met deze bril. Dus heb ik eigenlijk weer een vrijwilliger nodig uit de zaal. Dit iemand vooruit. Ja, kom jij maar. Dan gaan we dat eens even uitproberen. Kun je deze kruis zetten? Ga ik op het scherm een plaatje zetten? De klassieker, namelijk de enorm achtbaan. Voor de mensen in de zaal, jullie zien gewoon nu blauwe en rode vlakken. En het is eigenlijk geen helder plaatje. Hè? Het is niet een heel logisch plaatje. Maar wat is jouw naam? Eke? Eke ziet gewoon wel. Wat zie jij nu, Eke? Kan je beschrijven wat je ziet? Alles is dat een beetje 3D? Kan je een beetje uitleggen wat je nou precies ziet? Hoe ziet het beeld eruit? Alsof je er staat. Alsof je er staat. En zie je iets raars aan de kleuren? Ja, het is heel veel rood. Heel veel rood, ja. Ja, en dat komt dus omdat dat in dit geval werkt de techniek door maar één kleur door te laten. En dat betekent ook dat dus heel veel kleuren verloren gaan. Dus je rechteroog ziet heel veel blauw en je linkeroog ziet heel veel rood bijvoorbeeld. En ja, daar is het een beetje een raar beeld. Dus het is een hele goedkope manier om te doen, dankjewel. Wil je een sticker? Dat mag. Kun je een cardboard gewoon pakken? Dus het is een hele goedkope manier om 3D te doen, maar het ziet er gewoon niet zo goed uit. Het is gewoon niet zo. Het is niet helemaal top. Dus we zijn altijd op zoek naar betere manieren om dit te doen.
Trouwens, een leuke tip als mensen zo'n bril zelf willen maken, dat kan. Als je gewoon een stukje doorzichtig plastic hebt, kan je gewoon met een pen, een stift, kan je gewoon erop tekenen. Met je vinger geef je een beetje uit en dan kan je zelf zo'n bril maken. Er zijn ook video's op YouTube hoe je dat kan doen. Dus dan kan je, er zijn ook heel veel plaatjes, dus dan kan je het zelf helemaal uitproberen thuis. Oké, goed. Volgende video. Ja, wel gaaf zo'n 3D-film. Maar hoe maken ze die nou eigenlijk? Pieter Hornings gaat ons dat uitleggen, want hij is 3D-filmer. Pieter, volgens mij loopt door je beeld, sorry. Maar wat zijn te doen? Nou, ik ben het opnemen in 3D, maar dan moet je heel veel de camera's voorbij staan. Want dan draai je met twee camera's. Ja, zoals dat eigenlijk met je ziet. Je hebt twee ogen. Ja. En die twee camera's zijn eigenlijk de twee ogen van een 3D-opname. En daardoor kun je diepte zien. Ja, precies. Dus deze lens van die linkercamera is eigenlijk het linkeroog. En dit is het rechteroog. Ja. En in de bioscoop krijg je dan ook weer natuurlijk twee projectoren. Dat is hetzelfde idee. Ja, we hebben dus twee opnames. Als jij nou daar een beetje gaat staan, ja? Dan kunnen we jou niet redelijk in 3D zien, want dan is de afstand nog niet te gek groot. Dus ik ben nu in 3D in beeld bij jou? Jij bent in 3D. Wauw, dat is voor het eerst. Ja. Je merkt er niks van. Nee. En dan nemen allebei die camera's dat dus op. En hoe maak je er dan echt een 3D-film van? Dat doen we in de montage. In de montage? Ja, staan gelijk. Oké, maar je hebt nu het beeld dat we net hebben opgenomen in de computer zitten. En links is de linkercamera en rechts is de rechtercamera. Ja, je ziet er een klein beetje het verschil, hè? Ja, het is net een iets andere hoek. Ja, en dat is dus wat je ook als je in de bioscoop ziet, in groot, wat je die diepte geeft waar je dan dat brilletje voor nodig hebt om dat te kunnen zien. Ja, want het beeld van die linkercamera gaat naar die linkerprojector en van die rechter gaat naar de rechter. Precies. Oké, het is eigenlijk heel simpel. Ja. Twee ogen, twee projectoren. Ja. Maar dat is dan voor de bioscoop. Maar zou dat ook de televisie kunnen? Dus dat je straks tv 3D ziet? Ja, maar de televisie is één scherm. Ja. En niet twee projectoren. Ja. Die televisie gaat heel snel wisselen door je of het linkerbeeld of het rechterbeeld te laten zien. En de bril zorgt ervoor dat het ene moment je ene oog dicht gaat en het andere moment je andere oog dicht gaat. Dus denk jij nou dat we in de toekomst bijvoorbeeld voetbalwedstrijden met zo'n brilletje op gaan kijken? De komende paar jaar wel. Kijk, dit is nu dan de nieuwste 3D-tv. Echt super gaaf. Dat is natuurlijk gaaf. Tegenwoordig kunnen we ook gewoon video meemaken. En dat wil je natuurlijk heel graag allemaal zelf uitproberen, toch? Laten we dat gaan doen. Pak je cardboard. We gaan ook bij elkaar, we gaan elkaar helpen. Hè? We gaan bij elkaar cardboards uitlenen en uitproberen. Dus pak een cardboard en stop daar je smartphone in. Dat zie je als volgt. Je kan het klittenband kan je openmaken aan de bovenkant. Ja, ik hoor een goede klittenband geluid, dus dat gaat helemaal goed. Dan kan je je smartphone er straks in doen. En dan doe je hem weer dicht. En dan kan je er doorheen kijken en dan zie je als goed is een 3D-beeld. Maar daarvoor moeten we dus op de smartphone even een filmpje gaan starten. En als goed is hebben de mensen met een smartphone net al die webpagina gevonden, hè, waar al linkjes op staan. Een van die linkjes die heet snorkelen. Die moet je even aanklikken. Dan gaan we even de video op YouTube bekijken. En dat is een YouTube-video met aan de linker en aan de rechterkant net een ander plaatje. En als je dat vervolgens in je cardboard doet, dan gaan we allemaal 3D-film kijken. Er was net iemand die wilde nog eentje. Toch? Ja, was jij dat? Oh, daarachterin, hier was jij was het. Kom lekker naar voren, dan kan je gewoon meedoen met andere mensen. Dat is veel makkelijker. We moeten een beetje delen met elkaar, jongens. Oké, okay. Lukt het iedereen om op YouTube te gaan en dat filmpje te plaatsen? Nee, moet ik ergens helpen? Dan moet je geel geven hoor. Snorkelen. Dus als je naar de... Ja, top. Kunnen jullie elkaar helpen? Okay, dit is een cardboard app, dat is heel goed. En je moet nu even terug naar die webpagina waar je net was. En daar gaat een linkje naar YouTube, dus je bent snel. Heet snorkelen. Die webpagina, dat linkje heet snorkelen. Dan gaan we een filmpje kijken. Dan gaan we onder water gaan we rondzwemmen. In 3D. Zetten.nl en dan /VR.
VN. Ja. Is iedereen in setup.nl/VR? Dan ga je zo meteen doen. Ga je zo meteen in je in de cardboard zetten. Lukt het iedereen? Zijn er nog mensen die nog geen YouTube-filmpje nu hebben gevonden? Moet ik nog ergens helpen? Ik zie hier van. Oh, je moet niet wel, het scherm moet dus het scherm moet dus naar de kant van je lensjes, hè? Dus niet naar de kartonnen kant, hè? Je moet hem zo doen. Dat je niet meer je scherm aan kan raken om iets te selecteren of iets te starten of hè, dat soort dingen. Dus je hebt geen klik meer. Toen hebben die slimme jongens van Google iets bedacht. Dat is echt heel knap bedacht. Ze hebben een klein magneetje aan de zijkant en dat kan je omlaag trekken. En als je het doet, dan beweegt het magnetisch veld om je telefoon een klein beetje. Dus, en in elke smartphone zit tegenwoordig een kompas. Dus jouw kompas die denkt heel eventjes dat van hey, Noord verschuift ineens heel een beetje die kant. Als je hem laag trekt, je trekt die magneet omlaag en jouw smartphone denkt, Noord is niet meer daar, het is heel eventjes daarheen geschoven. Door die magneet, die dat eventjes beïnvloedt. En dat herkent de Google Cardboard app als een klik, als een keuze. Dat is zo slim bedacht. Dan komen we straks nog terug op de nieuwe Google Cardboards, die zijn net gelanceerd.
Die zijn eerst te koop in Nederland. Maar die doen het anders. Die doen niet meer met een magneetje. Het was toch niet altijd van ze werkt het namelijk. Dat was toch jammer. Maar het was echt heel knap bedacht. Net als goed is in jullie Google Cardboard. Een plaatje voor je linkeroog, een video voor je linkeroog en een video voor je rechteroog. Nou, en dat geeft dus een diepteervaring. Het lijkt net alsof je er bent, alsof je net die diepzeeduiker bent. Goed. Dat is allemaal leuk en aardig, zo'n videootje. Maar je kan niet echt rondkijken. En je wil eigenlijk, als je ergens bent, het idee dat je ergens echt bent, dat je ook echt rond kan kijken natuurlijk. Heb je een vraag? Ja, klopt. Je bent, klopt, je kan rondkijken in de app, dat gaan we dus zo doen. Maar je wil dus rondkijken. En je wil rondkijken, dat wilden mensen dus vroeger ook al. Die wilden heel graag het idee dat ze in een nieuwe plek waren, waar ze niet eerst waren. En dit is bijvoorbeeld in Den Haag, dit is een panorama mestdag. Dit is eigenlijk een heel groot rond schilderij waar je in kan gaan staan, middenin. Dan kan je helemaal om je heen kijken en dan lijkt het net alsof je aan het strand bent. En een scheepje dus hier. Je ziet dat zeg maar, het schilderij, ja, je ziet dus aan de bovenkant zie je wel dat het daar ophoudt. Aan de onderkant lijkt het net alsof het ook doorloopt in het zand wat hier beneden is neergelegd. Dat is heel slim gedaan, dus het lijkt net echt. En daarboven zit natuurlijk een soort dak, dus dan zie je niet dat het daar het schilderij ophoudt. Dus als je daar in het midden zit, dan heb je echt een soort idee van, oh, ik ben echt ergens anders. Dat vonden mensen hartstikke leuk om te doen. Vroeger ook al. Dat was vroeger ook al een soort, ja, 3D-beleving. Goed, en dat kan je natuurlijk ook allemaal, daar zijn mensen ook online mee bezig rondkijken. Dus ik ga nu iets proberen. Ik hoop dat het lukt. Gaan we even uit de presentatie. Gaan we even naar de webpagina. Ja. Dan heb ik eigenlijk weer een vrijwilliger nodig uit de zaal. Dit keer ga ik iemand inpakken, weer eens even. Ik zie daar een heel hard, wordt er iemand heel hard gezegd, deze manier. Kom maar. Oké, okay. Super. Neem ook je cardboard mee, dan kan je stickers pakken. Maakt niet uit, komt zo goed. Neem maar mee, stickers. Oké, ik moet hier even het tweede blok hier altijd flash pakken. Dit is een foto van Londen. Ik heb jou hulp nodig, kom maar hier naartoe. Dan mag jij met een muis, mag jij hier zo rond gaan kijken. Hier is de muis, even met je hand maar eventjes. Moet je proberen, als je klikt, dan kan je zo rondkijken. Moet je eens klikken, ergens in een plaatje. Zie je? Moet je ons, en dan slepen zo. Weet je? Kijk, zo kan je rondkijken. Zie je? Nu kan je helemaal zo van bovenaf Londen bekijken. Ja, behalve onder je lijf. Foto gemaakt. Kijk, en het grappige is, dat ik ga even zo weer naar boven toe. Het bijzondere als ze tegenwoordig kunnen is, wauw, kijk jongens, wat goed. Even laten zien, dit is al mijn plekje. Dit is al mijn plekje, kijk. Het leuke van deze foto is, als jij op het plusje wil klikken daar, zie je het plusje? Zou je dat willen doen? Ja. Heel goed. Kijk, want dit is namelijk niet zomaar een 3D-foto, een rondkijkfoto. Dan gaan we door. Blijf maar klikken tot je niet meer verder kan klikken. Dit is een 300 gigapixel foto. Dat is een foto die heeft zoveel pixels dat je eindeloos in kan zoomen. Het is gewoon een foto van Londen die zo scherp is dat je bij iedereen naar binnen kan kijken, dat iedereen zijn huis kan zien, iedereen op straat kan zien lopen. Het is echt ongelooflijk. Hier, probeer maar eens ons binnetje dat je weer een beetje uitzoomt. Maar je zit gewoon nu bij iemand naar binnen te kijken. Hoe eng is dat? Maar dat is gewoon een soort, die camera zit wel niet in onze smartphone. Maar je kan dus camera's maken die zo scherp zijn dat je echt zo ver in kan zoomen. Dat is toch raar, hè? Nou goed, dankjewel voor jouw hulp. Pak een paar stickers, gooi ik je pak op zijn cardboard. Goed, dus mensen zijn al heel benieuwd naar rondkijken. En dit is natuurlijk een soort hele interessante manier van rondkijken. Dus. Kijk, voor ergens de straat kunnen binnen de mensen erop.
Oké. Het zijn echt geen video, helaas. Goed. Terug naar de PowerPoint. Ja, super. Goed, dus mensen, dat is dan weer iets anders. Het is geen 3D-beeld, maar je kan wel rondkijken. Dus eigenlijk wil je iets met combineren. En dan komen we eigenlijk bij dat nog steeds verdere versies van dat je in het beeld wil zijn, dat je in die andere wereld wil zijn. En een van de dingen die tot een paar jaar geleden echt het allergaafste waren dit soort plekken. Dit heette caves, dat is een Engels woord voor grot, werden ze genoemd. Dat is natuurlijk wel een grappige naam. En dat waren plekken met aan alle kanten om je heen schermen. Dan kon je dan, als je dan precies in het midden ging zitten, kon je om je heen kijken en leek het net alsof je, net zoals het Panorama Westdag, alsof je een 3D-ervaring had. Maar in zo'n Panorama Westdag kon het ook allemaal video zijn en bewegen. Je kon niet mee door een 3D-wereld heen gaan. Nou, dit doen was super duur. In Nederland is er misschien, waren er misschien twee. En dit was tot 20 jaar geleden, echt, zeg maar 10 jaar geleden, was het echt super top. Deluxe. Technologisch gezien. Je ziet nog een plaatje hoe het eruit ziet. En dat was heel duur. Maar nu wordt het dus allemaal zo goedkoop dat jullie nu allemaal in je cardboard eigenlijk ook een zo'n ervaring al hebben. En dat zie je heel veel gebeuren. En het interessante is dat ook kan omdat er hele goedkope manieren worden om dingen op te nemen in 3D. Wat jullie hier zien, en ik raad ook alle ouders aan om deze app te downloaden, de Paul McCartney Google Cardboard app. Super gaaf, live and let die. Dit is een camera daar rechtsboven. En die kan, zoals je ziet, heeft heel veel lenzen. En die kan dan telkens, wat ze het eerst zagen hebben, die camera met de twee camera's naast elkaar. Dit zijn eigenlijk twee camera's naast elkaar en dan telkens weer en weer en weer en weer. Daar kan hij in één klap 3D video opnemen. Dan kan je om je heen kijken. En dat wordt nu heel veel gedaan. En zo kan je bijvoorbeeld met de Google Cardboard, als je dat wil, je wil het niet houden, kan je dus beleven dat je in een concert bent van Paul McCartney. Lijkt het net alsof je met hem op het podium staat. En dat is wel echt een aanrader. En dat kan je, zou ik aanraden om dat thuis te proberen, want dat is helaas wel een grote ding om te downloaden. 300 megabyte, en dat is best veel. Maar dit raad ik je aan om thuis straks te proberen. En je ziet ook steeds meer kunstenaars die hiermee aan de slag gaan. Om hele mooie ervaringen te maken. Hier krijg je een klein beetje een beeld van wat bijvoorbeeld een van de nieuwste kunstwerken is die hiermee gemaakt is. Dust coming up. It's very calming, very relaxing. It looks really real though. What's that? Oh, it's a train. It's a train. Am I supposed to move away or is that train is coming straight for me? Oh wow, that's cool. I'm really tough for a moment that the train is gonna hit me. Mooi toch? Dus je kan allemaal dat soort hele bijzondere dingen maken met 3D-ervaringen, gewoon die je nog nooit mee hebt gemaakt. Goed, dat is allemaal heel erg leuk. Niet altijd. Nu komen wij het stukje waar we nog meer dingen gaan uitproberen. En wat je allemaal nu dus kan met die Oculus Rift, dat is die headset die je net zag, dit soort dingen, dat is echt een hele populaire. Deze wordt gemaakt. Deze wordt betaald nu door Facebook. Facebook heeft hier geld in gestoken. Deze hoor je heel veel over in het nieuws. Maar ja, wij spelen dus vandaag met de cardboard. Dat is zeg maar een soort goedkopere versie. Een kartonnen versie met je eigen smartphone in. En wat het leuke van deze dingen is dat we wilden in het 3D-beeld zijn. We wilden ook rond kunnen kijken. En deze apparaten, ook jouw smartphone, heeft sensoren in zich. Dat techniek om te snappen hoe je het houdt. Hoe die beweegt in de ruimte. Of je hem draait of niet. En ook in je smartphone zit dat dus. En je kan het eigenlijk een beetje vergelijken met zo'n waterpas. Misschien hebben jullie wel eens gezien om dingen precies recht te zitten. Er is zo'n klein waterbolletje in. Hè? En als het niet precies recht is, dan weet je dat bolletje naar links of naar rechts. Nou, die technologie in die smartphones, die werkt iets anders, maar werkt ongeveer zo. Dus je kijkt naar dat bolletje en als je ziet, het bolletje gaat naar links, dan is het blijkbaar dat het smartphone een beetje zo gedraaid. Of juist zo gedraaid. En zo probeert je smartphone te begrijpen hoe je hem houdt. En kan je dus het beeld helemaal aanpassen. Dus ja, ik ben een enorme fan van cardboard. En cardboard, misschien wist u het al, betekent eigenlijk gewoon karton. Hij is gewoon vernoemd naar het materiaal waar hij van gemaakt is. En wat is leuk aan die cardboard is dat hij zo makkelijk aan te passen is.
je kan er heel erg mee spelen. Dus dit is bijvoorbeeld een cardboard die iemand gewoon zelf in elkaar heeft geknutseld van elkaar kapot. Kan ook. Je moet een paar lensjes hebben, die doe je erin. En dan kan je hem helemaal zelf maken als je wilt. Dus dat kan je gewoon ook thuis proberen. En dit is een Nederlandse kunstenares. Die heeft op Cinekit Festival, dat kennen jullie misschien wel, in Amsterdam. Ook hier. Die heeft dit soort dingen al gefiguurzaagd. Want daarom zou je het van karton maken. Je kan het ook van hout maken. Dus dan maken allemaal, allemaal kinderen hun eigen cardboard-achtige dingen. En dat kan ook nog veel simpeler. Dit is een soort 3D-geprint brilletje, wat alleen maar de twee lenzen vasthoudt. Dat is eigenlijk het enige wat je echt nodig hebt. En dan heb je ook al een 3D-ervaring. Dus ja, dat is grappig hoe simpel het kan zijn. Dus er zitten allemaal mensen hiermee spelen. Met wat kan het nou, hoe kan het er anders uitzien? Wat kan er nog niet meer? En Google zelf is ook weer mee bezig. En die heeft net, echt net, een nieuwe versie gelanceerd. De versie die jullie nu hebben is eigenlijk nu alweer ouderwets, volgens Google. Dit is een nieuwe versie. En de nieuwe versie heeft iets heel anders. Die heeft namelijk hier een soort drukknopje aan de zijkant. En als je dat indrukt, dan raak je op die manier, dan druk je als het ware het scherm in. En dan snap je dat je een soort klik maakt. Ik had ook dat magneetje. Dat magneetje was zo'n systeem dat je wist dat je het scherm kon aanraken, je klik kon maken in je ervaring. Dat is dit soort, is een nieuwe oplossing. Die werkt op alle smartphones. Dat is natuurlijk heel slim. Nou, wat ik ook zo leuk vind aan de Google Cardboard, is dat het zo makkelijk is om er dingen voor te programmeren. En daar zijn we natuurlijk vandaag gewoon hier. Dat ga ik ook programmeren. Dus het leuke van virtual reality is dat je heel gave dingen kan maken als je kan programmeren. Dus ik zeg, pak nogmaals je cardboard erbij. En ditmaal zijn helaas dus, dat Apple werkt, de iPhone werkt, alleen de mensen met de Google Cardboard app. Wie heeft allemaal de Google Cardboard app net gedownload? Oké, fantastisch, dan gaan we dat alweer samen proberen. Je start de Google Cardboard app. Als goed krijgen jullie nu een scherm en dan kan je kiezen voor de demo. Voor de demo content. Dus de bepaalde dingen die kan je om het uit te proberen eigenlijk, de cardboard. Lukt iedereen dat? Om die app te starten en de demo content te starten? Wat er dan gebeurt, dan verschijnen er een aantal icoontjes. En als je dat naast elkaar, als je dat ziet, dan kan je hem eens maar in je cardboard doen en dicht doen. Moet ik ergens helpen? Lukt het bij iedereen? Je ziet dat hoedje daar, hè? Een van die icoontjes is een hoedje. En die willen we hebben. We willen het filmpje starten met het hoedje. Dus dat moet je doen. Je kan twee dingen doen. Je kan zorgen dat het hoedje precies onder het lijntje zit, wat je ziet. En dan kan je op het scherm aanraken. Of je kan het proberen met die magnetische klik aan de zijkant, als je al in je cardboard zit. Maar dat werkt niet met alle telefoons. Dus het is het makkelijkste om het te doen als je nog gewoon even uit je cardboard hebt om dan het film te starten. Lukt iedereen dat? Ja? Dat moet ik even pakken. Ja, je bent er. Nou ja. Als je er eenmaal bent, zoals deze dame hier, dan kan je rondkijken en als het goed is, zie je dan op een gegeven moment ergens een muis. Achter een boom, naast een boom. Dus kijk goed rond tot je de muis hebt achter de boom. Die muis bleef een avontuur. Amerikaanse iPhone, die kan gewoon de nieuwe app.
Lukt iedereen? Is iedereen heeft iedereen een hoedje kunnen selecteren? Wie is het al gelukt? Een heleboel mensen zijn al gewoon. Ze hebben de muis al rond zien lopen. Superleuk. Probeer ook elkaar, als je het niet lukt, je wilt wel proberen. Ga naar iemand die zijn hand opsteekt. Wil je even de hand omhoog, jongens? Wie heeft hem? Probeer even bij elkaar te lenen. Even te kijken als het niet lukt. Gewoon staan blijven op, ga lekker wandelen. Probeer het. Ja? Ik vond dat echt een van de leukste filmpjes dit. Ik vind niet ergens op de foto maken, jongens. Zijn er mensen die er tegen zijn? Nee? Ik vind iedereen met kaart wordt super grappig. Dus hebben jullie allemaal de muis gevonden. De muis raakt zijn hoed trouwens kwijt door een windvlaag. Dan moet je natuurlijk helemaal ronddraaien om achter je hoed aan te gaan. Dat was een superleuke dag. Een andere leuke app die jullie als goed is al aan het begin van de presentatie te vragen en dat je kan downloaden als je Android hebt, is de Lantern app. En dat is een hele serene omgeving, een hele rustige Japanse tuin waar je in kan duiken. Dan kan je even weg zijn. Die kun je ook proberen als je dat leuk vindt. Dat is een andere app die je hopelijk gedaan hebt. Zijn er mensen die app gedownload hebben? Ja, probeer hem eens. Dat is leuk. Probeer het met elkaar te delen. Goed jongens, we moeten door. Het grappige is dat er ook heel veel wordt geëxperimenteerd. Het is een hele donker plaatje. Maar dit is een installatie die op CineKit was, waarbij je met zo'n bril op het gevoel had dat je op een aantal pilaren stond die heel diep de diepte ingingen. Maar je vond gewoon een paar tegels. Maar het leek net echt alsof je in een soort tombe was, in een bijzondere plek. Dat is heel erg leuk, daar heb ik ook mee geëxperimenteerd. En je kan het ook gewoon zelfs in je browser proberen. Als we mensen de Chrome browser hebben op een smartphone, dan kan je naar dit adres. Ga je proberen. En dan kan je hier ook allemaal leuke dingen proberen. Er hoeft niks te downloaden voor. Dat kan je gewoon nu meteen doen. Ik ga hem even laten staan als mensen het willen doen. Ja, Peter heeft een vraag. Kun ik straks al die apps op papier schrijven? Zometeen, na de lezing. Zal op headset.nl/vr zet ik allerlei leuke dingen die je kan proberen met je cardboard. Die staan al klaar. Dus je hebt het heel goed door. Goed, een van de dingen die ik daar wil neerzetten is dit. Dit is een gedicht, een Nederlandstalig gedicht met een virtual reality ervaring. Waar je in een kamer zit en die kamer valt langzaam uit elkaar. Heel bijzonder. En als je het natuurlijk kan programmeren, dan kun je ook spelletjes maken. Dus je hebt tegenwoordig ook allemaal spelletjes voor Google Cardboard. Dit is een spelletje waarbij je bent een bij en je moet proberen die stenen te ontwijken en tegelijkertijd zoveel mogelijk muntjes te pakken. En het sturen doe je door met je hoofd te draaien. Dus als je meer naar boven kijkt, dan vlieg je meer naar boven. Kijk je meer naar beneden, dan ga je meer naar beneden. Dus dat is. En dan ook een andere mooie, die zal ik ook online zetten, is Titans of Space. Dit is een ervaring die je alles leert over de planeet in ons zonnestelsel. Het is echt heel bijzonder, je hangt hier dan in de ruimte. En kan je om me heen kijken en dan zie je de zon en de maan en de aarde. En de maan zie je draaien om de aarde. Het is echt erg leuk. Ik ben aanrader. Hij is wel ook heel groot. Goed, en dan komen we nu langzaam naar het einde toe. Want dit is natuurlijk wat heel veel mensen in de zaal heel gaaf vinden. En daar wordt ook heel veel mee geëxperimenteerd. Want Minecraft is natuurlijk wel een 3D. Dat is het idee. More immersive ways to play. New ways to teach and learn.
En dat lukt dus ook echt. Dus je kan nu al met de Microsoft HoloLens, dat is ook een soort virtual reality headset, kan je dit beleven. Create world. Het ziet er ongeveer als volgt uit. Dit zeg maar, zo ziet, dat zie je natuurlijk als je die bril ook zelf op hebt, kan je dit zien. Ik hoor iedereen nog gillen, iedereen vond het zo gaaf. En naast hem staat een meisje. En die speelt ook tegelijkertijd in hetzelfde spel, dus die kan je zo meteen ook zien. Daar is ze. Zij speelt in die wereld. Die kun je dan meteen zien vanaf buiten. Nou, zo gaaf. Goed, we komen aan het einde, jongens. Ik wou nog gewoon zeggen dat vaak hebben mensen over dit soort ontwikkelingen, virtual reality, en dan zeggen ze, oh, dit wordt echt helemaal fantastisch, dit gaat onze wereld veranderen, we gaan alleen maar in virtual reality. En aan de ene kant snap ik die uitspraak, want we hebben altijd heel erg een verlangen gehad om een andere plek te zijn, om dingen in 3D te zien, om onszelf een andere plek te brengen. Maar ik wil ook de kanttekening maken dat ik niet denk dat waar is. Wij zijn ook wel kritisch op technologie. Wij willen altijd de kanttekening maken dat we niet een soort hype meteen moeten geloven. Dus het is nu heel populair, virtual reality, maar geloof me, we zullen altijd gewoon gezellig met elkaar blijven koffie drinken, thee drinken, spelen. We zullen echt nooit alleen maar in virtual reality gaan zitten. Dat zal nooit gebeuren. Dat ook even zijn. Goed. De laatste explosie voor vanavond. Dank u wel voor je aandacht. Je mag allemaal de cardboard mee naar huis nemen. En als je wel stickers wilt plakken, kom dat gewoon lekker doen.